Nicole is in Zusterveen. Juster wie de Healthy Aging Tour. Een vroudkoers in Noord-Nederland. Ja, het is toch wel Friesland. En 6 wat wedstrijden binnen net in Friesland. Dus ja, het is mooi dat er überhaupt nou iets is. Steigenga waard al Nederlands kampioen bij de junioren, riet de Giro Rosa en won een etappe in de ronde van Valencia. Esos son los aplausos de la ciudad de Valencia. Para Nicole Steigenga, ganadora de esta tercera etapa. Sí, señor. Campeona Nicole Steigenga. Toch is ze er nog net helemaal uit wat voor type renster ze is. Geen sprinter, maar voor de bergen, etappekoersen. Ja, dat weet ik nog net zo goed. Dan wil ik nog een beetje ontdekken. Maar ja, etappekoersen die lezen mij meestal wel goed. En ja, ik probeer een beetje uit te vinden wat echt bij mij past. Ik denk dat ze daarin gelijk in heeft. Maar goed, dat is voor heel veel jonge rensters is dat zo. Van, weet je, de overgang naar de elite is gewoon best groot. En ja, je bent eerst gewoon nog bezig om je motor groter te maken en gewoon echt grenzen verleggen. Nicole is de dochter van Siert Steigenga. Siert Steigenga, hij wint je mooi oermacht, Varvolker te gaan en Bauke Mollema. In de laatste ronde is het maar zo'n oordelkilometer rond de eindstreek Siert Steigenga die uitnooit. En dus kan Siert Steigenga zijn tweede winst van het seizoen binnen Helly. Maar de voorsprong is en blijft voor deze politieman uit Exmora, Siert Steigenga. Internationaal net echt erop rutsen, maar benamen in Noord-Nederland woon hij een soort. Ik heb daar zelf nooit zo heel erg goed op eigenlijk. En ik weet wel dat hij gewoon echt wel goed west is, maar wat echt zijn specialiteit is, dat weet ik net. Ik weet dan echt dat hij maar hudde wien had wel goed weer. Ja, ja, een bikkel hè? En sprinten, Ja, nou, dat weet ik dus nou ik. Hij had wel eens wat tips. Ik was steeds van, hey, verrek, dat is wel goed dat ik het even weet. Ja, tuurlijk, dat de hek heel soort omdat hij fietst heeft. En hij helpt mij daar heel goed in qua tactiek en maar trainen, maar alles eigenlijk wel. Ja. Dus daar ben ik wel heel blij mee.